Goedendag iedereen bij het pompstation hier Gabriels. Dus een locatie op enkele kilometers van de grensovergang met Nederland. Dus je ziet opnieuw terug vele Nederlanders die hier komen tanken. Diesel 1,64, euro super ja 1,59, superplus 1,89. Zo nog even interessant een vergelijk te doen. Ik ga zo dadelijk even nog kijken dus over de grens op mijn route. Zo, ik ben terug hier aan de grenslocatie. Dus op enkele kilometers en dan even verder heb ik daar ook die pompstationen om even te vergelijken. Zo, hier aan de rechterkant had je Shell. Die is onlangs vertrokken. En in de plaats is er nu Total Energies. Hier heb je ook de tarieven. €1,75 benzine, diesel €1,58. En de andere kant de Sacco. 1,55 voor de diesel. En de benzine 1,65. Ja, er is toch wel een verschil ten opzichte van deze twee stations. En natuurlijk kan men ook vergelijken met Vlaanderen. Ja, er is momenteel wel een minder groot verschil. Er zijn momenten geweest in de tijd dan nog dat er een groot verschil was.